En ineens om 11:45 gaat de bel. Ik vond deze shampoo dus niet fijn. Dat is echt enorm push-up. Zij doet zo hard de best en ik krijg 20.000 euro. Maar ik ben dus helemaal fan van een nieuw merk. Sorry voor alle herrie in deze intro. Ga dan weg. Ik dacht volgens mij. Wow. De auto's zit in de fik of zo? Nee. Oké. Okay. Goeie vlog. Heb je dat toen hoorde gekrijsd al de hele avond? Sorry pap, maar dit is stuk lekkerder dan die visdingers die hij toen had gemaakt. Kan je daar niet van macarons halen? Dan denk ik van, moet je misschien even flinke borstpartij hebben. Ergens is hij lelijk, maar te cool. Take a seat. Right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive, I know we meant all good intentions. Kijk jongens, ik heb iemand al 2 shirts mee, dus deze heb ik gemaakt. Ik vind hem echt vet cool. Kijk. Zo leuk. Kijk, we maken voor moederdag van pakken melk. Hebben we dan beplakt met stof of met touw. En dan zitten er zonnebloemzaadjes in, glittertjes, sterretjes, een stokje met een bloemetje, omdat er nu nog niks zit. Dan gaan we het leuk hierin inpakken. Ik ga even laten zien hoe ze allemaal bezig zijn. Nou, ik ben echt niet aan eten toegekomen vandaag. Het was zo druk. Ik ga deze salade proberen. Het is eigenlijk vooral omdat er geen andere salade was. Vegetarisch tonijn lijkt me niet heel lekker. Plus ik eet gewoon vis. Maar ik ben wel benieuwd. Even een stukje van dat tonijn. Het is echt wit. Oh ja. Het is bijna een hele lichte tonijn. Grappig, knap. Het is best lekker. Het is echt serieus. Wow. Echt goede namaak. Hey jongens, ik ben nu thuis. Ik was helemaal vergeten te zeggen. Vannacht was ik dus... Ik ben zo moe. Jeetje, wat ben ik blij dat we nu vrij zijn. 4 dagen, ontzettend lekker. 3 dagen werken is wel heel weinig hoor, als je maar 3 dagen zou werken. Het is echt te chill. Maar ja, dan... Misschien omdat je dan ook niet denkt dat je 5 dagen hoeft te werken, is anders. Ik was dus vannacht... Ik was op tijd naar bed, maar ik wou heel graag mijn weekvlog vanochtend online hebben. Dus ik had toch doorgewerkt. En ik had mijn weekvlog al af en alsnog dacht ik ga nog even rustig douchen. Ik weet niet, ik ging nog niet naar bed. Ik ging koffie zetten in de koelkast zetten, zodat ik in de ochtend ijskoffie kon maken. Gewoon amandelmelk met koude koffie, zeg maar dat het koud was. En ineens om 11:45 gaat de bel. En de bel gaat nooit. Heel weinig sowieso, alleen heb ik pakjes bezorgen en die komt niet 's avonds. Er belt bijna nooit iemand aan hier onverwacht. Stond Susanna voor de deur. Hello, I lost my key. En haar Olivier, mijn broertje en zijn vriendin zijn dus op vakantie. Dus ze was op het strand. Ze kwam erachter, ik ben mijn sleutel vergeten in de metro. Ze is gewoon naar ons toe gekomen. Ze had geen mobiel, die was leeg. Dus eerst dacht ik echt, wat? En toen vonden Ruben en ik het helemaal leuk, want toen konden we helemaal haar verzorgen en een pyjamaatje geven. En toen ging ze vanochtend dus, toen ik wakker werd, toen we een high tea hadden op school. Sorry, ik beweeg. Moest ik dus kopjes pakken en zo en daar lag zij te slapen. En ze sliep lekker door en het was echt wel schattig. En ik kreeg dus nooit meer pakketjes, dus ik vond het al jammer. Maar nu kreeg ik eergisteren een pakketje en vandaag Bobby Brown. En één jurkje heb ik bij ASOS besteld en een ander pakketje weet ik niet. Dus daar gaan we even naar kijken. Het zag er heel leuk uit, maar ik heb het dus al opgemaakt. Een shirt van Clinique. Dit is dus helemaal into the sportstijl. Dan hebben we dit. En het is allemaal make-up voor als je gaat sporten. Ik had het al op Insta laten zien trouwens. Ik heb dit. Ik heb dit. Grappig, het is echt zo niet Clinique-achtig hoe het eruit ziet. Het is echt super sporty. Maar wel heel vet. Ik bedoel meer gewoon van, ik weet niet. Het ziet er niet uit zoals het van Clinique is. Ze doen wel echt zo'n aparte... Je ziet echt dat het een aparte lijn is. Dit. Oh, hoe kan je trouwens sporten met dit weer, hè? Maar het wordt nu cooler. Dit en nog een zweefwandje. Superleuk. Deze doos is altijd mega chill. Mocht je trouwens ergens dus benieuwd naar zijn, dan moet je het altijd even laten weten. Want dan probeer ik het te testen voor je. En dan hebben we het volgende pakketje. Die is heel zwaar. Hé, hey, Juska ook. Dit klinkt leuk. Ik ben benieuwd wat erin zit. Die waterproof make-up dacht ik dus eerst echt van, wat moet ik ermee? En nu? Zo blij mee. Oh, dit zijn echt verzorgingsproducten. Die mascara van Bobbi Brown, ik kan echt niet meer zonder. En dit is zwaar. Soothing Cleansing Oil. Chill, want die make-up remover die is zo top en is bijna op. Ik denk dat je hiermee ook het weer afkrijgt. Denk ik. Ik ga het nu gewoon alleen snel laten zien en dan komt het later terug. Ook laten weten wat je wil weten natuurlijk. Detox masker, wat grappig. Allemaal verzorging. Ik dacht eerst dus dat ze alleen make-up verkochten. Nourishing Milk. Oh, dit zijn dus allemaal schoonmaakproducten. En Skin Brighter Eliminator. Wow, wat grappig.
Ik wist niet dat ze dit verkochten. Het is wel heel leuk om elke 6 weken zo'n box te ontvangen. Want je ontdekt zoveel andere dingen. Oké, ik kan niet wachten om dit allemaal weer lekker rustig te gaan testen. Oh, dit is super lief, maar ik zag het persbericht gisteren. Toen dacht ik nog, die ga ik niet aanvragen. Ik denk dat dit het is. Ja, super lief. Weer Joeshra en Dianne. Super lief, maar ik ben toen bij het hele grote coole event, waarbij ik een unboxing had gemaakt geweest, had ik dit gekregen. En ik vond de shampoo dus niet fijn. Ja. Ruben vond hem dus fijn. Ik weet ook niet waarom. Ik vond deze shampoo dus niet fijn. Hij gaf een soort van laagje. Logisch, sunshield. Maar ik vond hem dus niet prettig. Misschien moet ik het maar nog een kans geven. Of ik ga iemand anders blij maken. Ik vind het super lief, maar ik heb hem dus al. En volgens mij is dit serieus een floaty of zo. Wat cool. Weet je hoe zwaar? Ik ga hem nu niet openmaken. Dat zien we dan wel in de zomer. Maar heel erg bedankt, Joeshra en Dianne. Van ASOS, ASOS. Ik had deze erbij besteld, puur omdat ik toch al aan het bestellen was. Maar wat is dit lelijk. Nou, meteen uit. Oké, de jurkje vind ik super leuk, maar hij is enorm strak. Jammer, want vorige keer zaten alle jurkjes goed. Het is echt enorm push-up. Ach, er zit hier dus een hele stretchloze, strakke band in. Maar het is een super, hij is 40 euro, dus niet super goedkoop, ook niet super duur. Als je een leuk pantenjurkje zoekt, hij is ook nog best wel degelijk qua lengte. Ik baal en ik vind hem echt super leuk. Hij staat echt heel leuk. Hij is ook echt sexy, zeg maar. Echt een sexy jurkje, je kunt hem ook dichtknopen. Dan is het meer een blouseje. Ik vind hem fantastisch. Maar hij is heel erg strak. Oh, er is niks aan de hand hoor, jongens. Maar kijk het tv-programma en ik vind het zo mooi. Het is Undercover Boss. Ik was vergeten dat het heel leuk is. En er is echt zo'n goed meisje. En zij doet zo hard haar best. En dan krijgt ze 20.000 euro zodat ze met een tweede bijbaan kan stoppen en kan gaan studeren en zo. En ik vind het zo leuk. Je ziet van die mensen die zo hard werken. Oh, sorry, van onder. Wow, en ik moet altijd huilen dan. Ik vind dat dan zo leuk voor ze. Zij moesten ook huilen. Ik vind echt een leuk programma. Heel mooi. Hallo, dear people. Ik wil even wat zeggen, maar ik heb het net op Insta gezegd. Dus ik ga het even filmen. En dat is dit. Dan heb ik altijd honger. Nee, dat niet. Dat ook. Dit. De meerderheid zijn dus op weekvlog, waar ik heel blij mee ben. Hallo, ik ben heel erg blij dat zoveel mensen op weekvlog stemmen. Want ik wil niet gaan stoppen met weekendvideo's. Maar dat zijn wel de video's die zeg maar het meeste stress veroorzaken bij mij. In verband met mijn fulltime baan. Zoals nu heb ik geen weekendvideo en dan ga ik er één maken omdat het moet. Dus het liefst zou ik alleen nog maar weekendvideo's willen maken als ik zeg maar gewoon, weet je, de video's zoals een profvideo of een video met iemand anders of een mukbang of pas op je shoplog, wat ik nu eigenlijk ook al doe. Maar niet meer als ik er stress door krijg. Dat was het, doei. Jongens, ik weet dat het irritant is dat er altijd meer aandacht wordt besteed aan negatieve comments dan aan lieve, maar dit kan toch niet. Bezig met moederdag cadeautjes. Morgen gaan we naar de moeder van Ruup. En die posters van Action kun je dus super leuk gebruiken als kaartje. Deze voor moeder, omdat ze een nieuw avontuur aangaat. Ik ben hier bezig voor haar. Voor moeder van Ruup. Hieronder ligt nog wat. En ja. Verder heb ik niks gedaan vandaag. Morgen gaan we naar Den Haag dus. Doei. Goedemorgen jongens. Ik heb dus gisteren niks gefilmd en niks gedaan. Ik heb volgens mij dat nog nooit gezegd, maar ik ben dus helemaal fan van een nieuw merk. Maar het is wel een beetje een duur merk. Freebird, dat heeft hele mooie jurkjes. Dus ze hebben echt jurken van 190 euro, maar ook wel jurken van 60 euro. Maar je merkt daar wel echt dat het andere stofjes zijn, andere kwaliteit. Maar ik vind het dus geweldig. En toen zag ik dat ze nu 20% korting hadden voor moederdag. En ik dacht, die shop gaat nooit korting hebben. Want ik had ze ontdekt via Weekamp, maar via hun eigen site hadden ze nu korting. Dus ik heb deze jurk besteld. Daar heb ik volgens mij 63 euro voor betaald. En ik moet zeggen dat ik het best heftig vind. Dat het helemaal panter. Maar ik ben er zo blij mee. Kijk hoe mooi die is. En we luisteren echt rare muziek. Ruben. Oh, dat mag je heel even uit. Alsjeblieft. Doet hij expres. Mag je heel even uit. Stop. Hij doet het expres. Met riempje. Ik heb even het riempje net losgedaan. Met mijn sandaaltjes onder deze. Dit zijn echt mijn enige leuke zomerschoenen die ik heb. En ze zitten ook wel lekker van Tamaris, geloof ik, ooit gekocht. En het is heel vet, want je kunt hem dus echt knopen zoals je wil. Hij kan tot hier geknoopt en hij kan tot hier helemaal open, zeg maar. En ik ben best wel een beetje hooggevoelig. Dus ik hou niet van hemdjes onder dingen. En ook niet van onderjurken. Dus ik zag dat hier een onderjurk bij zat. Toen dacht ik, nee, maar hij zit dus los. Dus je kunt er ook voor kiezen om die onderjurk weg te doen.
Maar je kunt, maar hij zit best wel prima. Maar zonder onderjurk zou hij een klein beetje doorschijnen, denk ik, maar niet heel erg. Je kunt hem dus op twee manieren dragen. Vandaag is het niet zo warm, dus dan is hij ook wat. Houdt hij me wat meer warm, dat het niet zo warm is buiten. Maar je kunt hem dus ook een beetje zo dragen en zo. Dus ik vind hem echt fantastisch. Zoals ik al zei, het riempje is nu los, dus daar zit hij nu veel bijder. Maar ik ben er zo blij mee, dus dat wil ik zeggen. En ik vind als je het met zilver combineert, dat het veel minder snel ordy is. Dus het is niet heel zonnig vandaag, maar volgens mij wel oké. Dus ik doe lekker deze jurk aan en ik heb er helemaal zin in. En we gaan dus naar Den Haag. En ik krijg een pakketje van... Film dit eens? Nee, dat is tussen Anton's voordruk. Ik heb dus al heel lang niks gehad van de Body Shop. En ineens kreeg ik van een bedrijf in Weesp. De Body Shop en dan in Weesp. Ik dacht, maar Ruben zegt dat hier ook bedrijven zitten. Ik had hier wel wat van gehoord. Ik ben gek op face mist. Ik heb 3 face mist gekregen, maar... Ik snap het nog steeds niet, want het is... Oh, het is niet van House of Rebels. Want van House of Rebels krijg ik nooit meer wat. Sorry voor alle herrie in deze intro. Ga nou weg. Ja, volg mij. Dit moet ik nog doen. Ja. Ga weg. Oké, maar dit hebben we al 2 dagen niet gedaan. Daarom moet het nu. Oké, hallo Noah. Kan je niet, je maakt er een eigen plan. Jij. Mag ik even op jou zetten? Oké, ik heb dus... Strawberry Smooth. Ik ben benieuwd welk bedrijf mij dit opstuurt. Misschien iemand die mij kent op Leesbron of zo. Dit is een face mist, hè? Ja, lekker. Make-up friendly, maar het is niet de setting spray, denk ik. Oh. Wie mij echt goed kent, weet dat ik gek ben op wat dan ook een spray is voor de zomer en zo. En deze? Mint Mattifying. Die andere was Smoothing, dit is Mattifying. Wow. Deze is lekker. Dit is... Dit doet me niet denken. EOS Mint of zo. En ik ga niet ook nog eens deze opspuiten. Dat wordt een beetje te veel. Mandarin Energizing. Oeh. Oh, hier ben ik heel blij mee. Ik hou echt van dit soort sprays. Ik weet alleen niet wie ik nu moet bedanken hiervoor. Zeg maar wie het heeft opgestuurd. Maar heel erg bedankt. Ik ga mijn haar vast doen, want ik vind het, met los haar vind ik het iets too much zo'n jurk. Dus, en dan gaan we lekker. Dit is wel te leuk. Ik heb er dus een kaartje bij van Freebird. Terwijl ik het zelf heb gekocht en besteld. Maar ik denk misschien omdat ze meestal qua foto's hadden gezien. Denk ik. Of ze bij iedereen misschien doen. Maar dat zou ik echt zeggen, lieve Charlotte en zo. Ik weet niet of ze zijn gewoon echt een topbedrijf. Kijk, zo leuke shop, zo leuk. Ik schrik me helemaal, we staan stil op de snelweg. Weet je hoe eng, Rup? Je moet even voorzichtig doen, hoor. Ik weet, schatje. Rem maar meer naar rechts. Kan niet. Nee, ga maar even aan mijn kant uit. Oh, het is vet eng wat je doet. Jeetje, hij zegt ineens wow, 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 wow. En hij raakt helemaal in paniek. Maar hij zegt niet wat er is. Ik denk, wat is er aan de hand? De auto staat in de fik of zo. Dus hij gaat naar de noodding. De motorkap staat dus los. Jeetje, wat eng wat jij doet. Op de snelweg stilstaan. Ik vind het dood eng. Ja, maar het moet wel. Want dit was echt iets dat je denkt van wow. Ja, maar ik dacht, de auto staat in brand of zo. Je gezicht was zo in paniek. Weet je hoe eng het is om er nu tussen te gaan? Ja, dat weet ik zo. Schat, we rijden niet hard, hè? Eerst even hier gassen gewoon. Eerst even vaart maken. Wow, het is echt super gevaarlijk dit. Doodeng. Hoe kan die loszitten? Ja, dat heb ik wel een keer misschien, geen idee, aan die endel. Wow, maar dit kan echt een ongeluk veroorzaken dat je erop gaat in langs de snelheid. Dat moet je wel goed anticiperen. Jeetje. Oké. Oh ja, we zijn dus in Den Haag, maar... We zien geen terrasjes. De winkels staan echt minstens 20 mensen voor je in de ruimte op de. Dus daar had ik geen zin in. Het is wel een lekker weertje, maar we hebben gewoon serieus een veggie burger gegeten. En we hebben een hamburger op een bankje. En dan zeg ik, laten we gewoon de auto pakken. Oh. En mensen naast ons zeiden dat Leiden leuk is. Dus misschien gaan we nu naar Leiden. Vet random. Ja, ik weet niet. Als het zo druk is, wil ik niet passen. En ik heb wel even een paar dingetjes bij Primark gehaald. Omdat we morgen toch naar Almere gaan. Dan kan ik het weer terugbrengen. Proost. We zitten nu in Wees, maar daar durf ik mezelf niet te filmen. Kijk, we zitten hier. Ik had dus nog steeds niks uitgezocht voor mijn verjaardag. Maar ik zie steeds niks perfect. Maar ik wil ook het liefst niet echt per se iets duurs, want daar geef ik niet echt om. Maar Ruben wou het eerst niet als cadeau geven, omdat hij het te goedkoop vindt. Maar ik vind het super mooi. Want ik ben gek op sterretjes en dit vind ik echt super leuk voor mijn tweede gaatje. Dus ik heb deze net uitgezocht. En het maakt me niet uit dat het goedkoop is. Ik vind het super leuk. Nou, ik probeer het te laten zien. Het zijn sterretjes. Kijk. Lekker, dankjewel. Alsjeblieft. Zo leuk. Ik ga ze ook meteen indoen trouwens. Voor Roos' moeder hebben we nog dit erbij gezocht. Maar dat kan je niet zien.
Nee. Oké. Okay. Goeie vlog. Heb je nog meer quality content of niet? Dat was het. Zo, dat is kwaliteit content, hè? Allemaal abonneren. Doei. Doei. Daar is moeder de tuin. Kijk hoe leuk. En ik heb een soort. Wat is nou kamp Pari met versie? Kijk, dit is het cadeautje. Mijn opa deed het ook. Zo. Te doen. Is er niet te weinig? Nee, mijn opa. Zo. Ja, maar ik heb een kruisje met liefde omheen. Jongens, dit heb ik volgens mij nooit meer laten weten. Maar ik weet niet. Het zijn er twee. Oh ja. Dit is een vrouwtje, die hebben ze laten koppelen. Ik weet dus niet of iemand dat nog herinnert. Maar op een gegeven moment in een vlog. Hoe lang geleden is dat? Alweer 2 jaar geleden bijna. Hoe oud is die nu? Want hoe lang is het geleden dat ik hem gaf? Twee jaar geleden. Toen was Ruben. Vlog 2 jaar geleden. Hoe ging dat ook weer, Ruben? Vertel eens. Het staat zelfs in de vlog. Deze. Vertel eens, Ruben. Hoe dat ook weer ging? Oh, nou, niks. Ik was laat op. Maar ik sliep al, ik moest naar stage. Ja, en ik had het raam open. Het was ook een zomerdag. Moet het geweest, anders had ik het raam niet open. En. Oh, je hoorde wat. Toen hoorde ik gekrijs al de hele avond. Maar ik dacht, dat is een vogel of een rat of zo. En toen ging ik de ramen dicht doen. En toen keek ik uit het raam en toen zag ik dus een kat met iets spelen. Met Bobby. En toen dacht ik eerst dat het is een. Kijk. Oh. Het is een muis, dacht ik eerst. Maar toen zag ik dat hij zo hupt en toen dacht ik, oh, het is een konijntje. En toen was ik snel naar buiten gerend. Kat weggejaagd. Oh ja. Toen heeft hij eerst bij Lot in het hok gezeten, even gescheiden. Hey, we hebben nog. Eerst wilden we natuurlijk het baasje vinden, maar die konden we hebben niet gevonden. Een jaar, een nachtje, even om te overnachten. Maar waarschijnlijk had hij geen baasje, toch? Dachten we. Maar ik ben rond geweest. Ja. Toen hebben ze ons direct op hoog kosten. Ja. Oh ja, we zijn langs alle deuren gegaan in de straat. Ja, toen begon ik hem hier te slijten. En nu is hij dus zo groot. En ze hebben dus ook een mevrouwtje om te koppelen. Ja, niet normaal zo mooi. Wat een leven heeft deze, zeg. Te leuk, wij zijn hier echt nog nooit, hebben volgens mij hier buiten gezeten. We komen hier echt veel te buiten. Ik en niet, ja, jij wel. Jij ook, nee? Je komt hier al 5 jaar. Ja, nooit buiten. Ik kom altijd later. Hier word je altijd heel goed verzorgd. Dan is het eten altijd heel lekker. Toch? Ik heb nu al 7 boeken van hem. Jeetje. Waarom is het hier altijd zo lekker? Het lijkt wel een restaurant. Kijk nou jongens. Lijkt. Het is. Hey, waar waren jullie nu op het terrasje? Ja, daar bij de heksenketel dus. Het is gerookte zalm met appel, zure room, truffelmayonaise en avocado en bieslook. Het is echt heel lekker. Sorry pap, maar dit is stuk lekkerder dan die visdingen die hij toen had gemaakt. Dit is echt vet lekker. Maar die kleine vorkjes hebben we niet nodig, want het was voor het voorgerecht. Ik ga zelf de visje leren, dat moet. Dat moet ik leren. Dat heb ik het al gedaan had. Yummy. Nee. Persik, framboos. Nee, aardbei. Pistache, chocola. Of limoen. En bosbessen. Zo lekker uit. Macaron. Welk smaak denk je dat het is? Ik denk pistache. S'morgens word ik wakker van, het is geschuurd. Nou, onze buurvrouw doet tegenwoordig ook elke ochtend muziek draaien. Oh, lekker. Wow, dit is echt pistache. Je proeft echt pistache. Wil jij niet? Nee. Oh, daar houdt er niet van. Hou niet van macarons. Dan kan je dan niet van macarons halen. Ja, maar ik weet niet hoe het zoeken. Wat een verwennerij. We zijn weer thuis. Het is echt al 11 uur. We waren er om 5:15. Het was zo leuk en zo niet normaal lekker. Bij mijn ouders, zeg maar mijn vader, krijg je lekker te eten. Maar bij Ellie en Hilde krijg je ook echt extreem lekker te eten. En ik heb 3 macarons mee naar huis. Dus ik voel me echt, oh, dit is mooi. Een prinses. Ik ben helemaal kapot nu. Den Haag was echt totaal dus niet zo leuk, het uitje. Ze hadden echt niks gedaan. Maar uiteindelijk was het toch wel heel erg leuk met lekker terrasje en daarna bij zijn moeder en haar vriendin. Dus ik ben heel voldaan. En ik heb dus niet echt gewinkeld, maar morgen gaan we naar Almere, want Ruben gaat naar de kapper. Dus dan ga ik weer een poging doen, zoals elke dag bijna. Ciao! Hallo jongens, dit is een hele saaie weekvlog. Ruben en ik zijn vandaag een beetje moe. En... ik ben bij de Action geweest en ik hoop dat het genoeg is voor een Action Shop vlog. Dat zou heel leuk zijn. Ik heb geen video vandaag online, daar baal ik wel van. Maar ik had op Instagram dus al gezegd dat ik wil het niet meer doen als het soort van niet goed uitkomt. We hebben de boodschappen gedaan. En ik zit even een tonnetje op Ruben te wachten. En dat was het. Leuk hè? Hey jongens, de postbode was er net. En ik had weer een paar jurkjes op Weekamp besteld om te kijken of er wat bij zat. En ik zou mezelf niet zeggen als ik het niet aan jullie liet zien. Ik vind hem heel leuk, maar hij is net een beetje te strak hier. Deze is van Sena. Deze ga ik niet houden.
Deze is van Yesta. Het is echt een heel lekker luchtig stofje. Dat ik bijna dacht van, is het niet te weinig stof? Ik twijfel dat ik hem net een beetje te kort vind. Hij kan net. Maar eigenlijk vind ik hem heel leuk. Maar het is net, je voelt je zeg maar heel erg bloot. Als ik het zo zie, vind ik het niet te kort. Maar ik heb het idee dat het, weet je, ook dat het hier open is en zo. Ik denk dat ik hem net te kort vind. Ja. Wel twijfel, want ik vind hem echt heel mooi. Je ziet het misschien met het daglicht, denk ik, dat je het beter ziet. Ik vind het echt wel leuk. Oké, next. Het zijn er niet heel veel, hoor. Het was €55. Dus ik had het echt weer zeg maar om 11:15 s'avonds besteld. Zo van, even snel kijken of ik zeg maar thuis even snel passen. Dan denk ik om 11:15, ik wil weer jurkjes passen en dan ga ik opstellen. Maar dat vind ik te duur. Deze is van Via. Wat deze kost, weet ik niet. Toevallig zat op die ander een kaartje eraan met de prijs. Het is wel heel leuk met die hondjes, maar of die heel leuk staat. Ja, eigenlijk is die wel leuk. Ik denk dat deze niet heel duur is. Maar het is zeg maar een model die en kleur die slanker zouden moeten maken. En ik vind het niet slanker maken. Maar hij zit wel heel lekker. Even nadenken. Het is weer zo'n A-line dress van Sena. En ik heb er al zoveel van dit soort jurkjes gepast. Maar nog geen één gehouden. En qua model vind ik hem wel mooi. Hij zit wel lekker. Maar ook niet heel bijzonder. Alleen is het onderkantje wel leuk. En de spijkersofjes vind ik wel leuk. En de mouwtjes zijn wel leuk. Maar nee, ik vind het een beetje saai. Deze is van Yuna Rose. En volgens mij is dat een plus size merk, want ik had de kleinste maat. En eigenlijk zou die maatje kleiner beter zijn. Dat zie ik ook hier. Ik heb er zeg maar een slechte BH aan. Dus als je een goede BH doet, zou het wel sexy zijn. Maar het is net een beetje. Maar het is wel mooi. Maar volgens mij was deze ook best wel prijzig. Als in €50 of zo. Ja, hij is €50. Dat vind ik hem niet waar. Maar het is wel op zich een hele mooie jurk, want hij heeft ook echt twee laagjes en zo. Dus ik vind ook vaak plus size kleding, dat koop ik eigenlijk nooit. Ik vind het nooit echt leuk, als het een beetje saai. Deze is wel heel cute. Ja, als het een 42 was geweest, had ik hem leuk gevonden. Wow, leuk. Ik vind het heel moeilijk om rode jurkjes te vinden. Deze is van M&S. En daar van M&S mode, zeg maar. Dan ga ik nooit naar binnen, want misschien vooroordeel, maar ik vind het echt zo'n oma winkel. Het is misschien ook een beetje, nou, ik vind die echt een oma jurk. Ik snij mezelf net echt met dit kaartje. Het is een L. Ik vind dit wel heel leuk. Net de lengte. Ik weet niet of het voor mijn figuur. Ja. Ik vind hem al, hij is heel zwaar. Hij is echt zwaar. Dus het is, ik voelde hem al, maar hij trekt, die band trekt ook omlaag. Omdat het zo zwaar is. Dat vind ik wel jammer. En dan denk ik, van, dan moet je misschien een flinke borstpartij hebben om dat omhoog te liften. Kijk, zo. Moet die vallen. En niet zo of zo. Weet je, dit is zeg maar een beetje heet. Omdat het zo'n dikke stof is. Wat ik bedoel? Het is eigenlijk te groot deze jurk. Bobby, wat doe je? Heb je een olijf? Oh. Hoi. Heb je een olijf? Soms gaat hij ineens rollen. Dan wil hij aandacht, hè? Dit is een L. Maar dat is een beetje een grote maatwinkel. Ik vind het echt wel een XL. En ze hebben dus ook een M, dat is de kleinste maat, die heb ik besteld. Die ga ik nu bestellen, bedoel ik, voor €24. Ik vind hem wel heel leuk. Dus dan valt hij net wat beter. En dan, yes. Ik ben weer even in de action. Kijk hoe cute. Ik laat even zien, want dit ga ik niet kopen. Leuke onderzetters hebben. Zo schattig. Deze ook echt heel mooi. Maar ik weet of dat ik dit soort dingen gewoon niet moet halen. Ik had ooit echt heel veel van die dingen. En het is ook super leuk. Allemaal tropical pintjes. Dit vind ik ook heel leuk. Toevallig heb ik zo'n marmeren. Maar kijk, die hebben ze ook. €0.70. Ook heel mooi. Oh, zo leuk allemaal. Ik vind deze ook echt heel erg schattig. Kijk nou. Meestal vind ik de bloemetjes niet zo leuk. Maar deze heel leuk. En deze vind ik ook echt heel leuk. En deze. Kijk, en deze zijn dus, als je echt fan bent van planten, dan kan je aan de muur hangen. Dat is echt heel leuk. Ik ga het niet kopen, maar ik vind het wel leuk. Die heb ik wel net gekocht. Het is ook mega leuk. Je kan je dus zo'n plantenpot inzetten. Maar ik denk dat ik het niet ga kopen. En dat is dit. Super leuk, maar dat is iets te veel, wordt dat. Hele leuke. Bakken die zijn altijd heel lelijk, zeg maar deze zijn echt heel erg cute. Het
deze had ik in mijn vorige extra nog had ik deze gekocht. Die heb ik ook gekocht. Maar die heb ik nog steeds niet opgehangen, denk ik, voor nu. En ik vind deze ook leuk. Maar die ga ik ook niet halen. Maar is wel heel leuk. Wat hebben we nog meer? Nog meer planten. Oh, dit is leuk. Dit is leuk voor in de badkamer of in de wc of zo. Oh, wat is dit nou weer? Een magnetisch bord of zo. Allemaal echt super leuk is het weer. Deze heb ik in het zwart en die staat bij het bed. En dat is echt ideaal. Dus dat is wel een tip. Deze hebben we ook. En heel leuk. Ze hebben nu ook draadmandjes in. Echt zo pastelgeel. Zo cute. Cute, cute, cute. Kijk, ze hebben echt voor nog geen 5 euro. Flamingo's, unicorns. En zeemeermin. Echt super cool. Ik heb al zo één. Ik heb zoiets. Ik ga het niet kopen. Maar echt heel leuk. Ik vind deze tas ook echt heel mooi. Het is 6 euro. Maar ik heb dit soort dingen niet nodig. Ik heb juist een beetje van die crossbody bags nodig. Maar super leuk. Ik zou hem eigenlijk wel willen. Ik vind hem echt heel leuk als shopper en dan een beetje chic. Kijk, deze heb ik dus net in Almere gekocht. Ik vind hem echt, ergens is hij heel lelijk, maar te cool. Als je er gewoon 2 van hebt. Ik vind dat je niet de hele collectie moet halen, dan vind ik het weer niet mooi. En je hebt dus ook een cool kip. Maak je ook een zebra. Oh, je hebt ook een giraf. Maar die ga ik dan niet halen. Ik hou gewoon van panter. Anders wordt het te veel. Maar kijk, ze hebben allemaal hele leuke poppen. Ook heel leuk als je een cadeautje geeft met dingen erin of zo. Ook een parfum die er echt heel leuk uitziet. En ze ruiken serieus best wel oké. Dat je er echt niet misselijk van wordt. Niet heel sterk. Maar ze ruiken echt wel lekker. Dat is wel een tip. Ze hebben ook make-up kasten. Kijk, lijkt een beetje op die ik op AliExpress heb besteld. Ik ga ze niet kopen. Ze zijn €3,95. Super leuk als cadeau. En deze zien er echt wel heel mooi uit. Ze hebben mineraal blush poeder, primers, wimpers. Dit ken ik allemaal wel een beetje. Deze heb ik ook. Verder. Kijk, baby lips. Oh, deze heb ik niet. Maar ik ben echt een beetje gestopt met kopen. Of zit hier zonnefactor in? Ja, dat is wel goed. Hier. Nog meer kasten. Ik ga het ook niet kopen om te testen, want ik heb er geen verstand van. Zwangerschapstest. Oh my god, dit had ik echt toen ik heel jong was. Aan mijn sleutelbos. Echt op de middelbare. En dat was het wel een beetje. Het is ook wel echt heel leuk. Het is zeg maar een beetje van rubber, dus het is een beetje flexibel. Kun je het zien? Dan kun je daar zo al je spulletjes in kwijt. Ik kwasten en zo. Kijk. Dat wie. En oh, dit was alweer het einde van de weekvlog van deze week. Het was niet een volle week, maar de beelden van morgen zijn echt heel leuk. En dat is heel lang. En anders gaat deze vlog 40 minuten duren. Dus dat zien jullie volgende week. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet geen duimpje omhoog te doen als je mijn weekvlog nog steeds heel erg leuk vindt. En vergeet niet te abonneren als je meer van mij wil zien en nog geen abonnee bent. Ik heb net 40.000 abonnees gehaald trouwens. Nog niet als jullie dit zien. Maar nu wel, nu ik dit opneem. Want ik vergeet altijd af te sluiten. Wow, ik ben heel moe, dus ik ga ratelen. Doei!